Die eerste binnen vernijd. De zwembaden hebben het nog rond 1 januari zontierd om brand te voldwaan. Bij het Grien in Stiens vinden ze het kaarmerk van groot belang. Het is heel belangrijk voor ons, want Duivensport gaat voor kwaliteit en professionaliteit. En daar draagt deze licentie om bij, dus dat vinden wij heel belangrijk om dit te behelpen. De zwemlessen worden takken meer aangepast. Ze worden meer taspitst op de praktijk van het zwemmen. De controle op is dan ook van groot belang voor het behoud van de kwaliteit. Ja, als het goed is, dan gaat het om veiligheid. En dat doen wij ook in de steekproefkruik bij de zwemles. Houdt iedereen zich ook aan de veiligheidsprotocollen die gelden bij de zwemles. Ja, wij toetsen dat ook werkelijk. We kijken werkelijk bij de zwemles. Gaat het volgens de protocollen? Zien wij bijzondere zaken? Dus het is, dat is je toetsmoment. We hopen dus echt hiermee te gaan onderscheiden. En dat ouders zich bewust binnen van jongens, als je een zwemdiploma haalt, dan haal je een goed diploma. Dan is dit binnen vertrouwd, dan is het zwemveilig. Want dat is voor ons echt van groot belang.